Welkom bij de Geheimen van. Na een lange zomervakantie ga ik vandaag samen met Nelders Hovenstad en Herman Lone op zoek naar het geheim van Blitterswijk. Hi. Hey, Paul Rutte. Herman Lone. Herman, zoals jij misschien al wel gehoord hebt, ben ik op zoek naar het geheim van Blitterswijk. En dan heb ik gehoord dat deze kerk nog niet zo heel lang geleden gerestaureerd is. Dat klopt. Deze Nederlands hervormde kerk is een rijksmonument. Staat al bijna 2 eeuwen hier in Blitterswijk. En 2 jaar geleden was die weer een keer aan een grondige opknapbeurt toe. We zijn begonnen met het dak en de kap. Daar was een heleboel werk. Binnen kon je aan het stukwerk zien waar het dak lekte. De elektrische installatie is vernieuwd. Alles wat nodig is aangepakt om hem weer de nodige tientallen jaren te kunnen gebruiken. Dit is het gedachteteken van 25 december 1993 en deze van 1 februari 1995. We hebben het vaak over 93 en 95, dat lijkt 2 jaar uit elkaar, maar we zien hier dat het opeenvolgende winters waren. De hoogte waarop het water hier buiten en dus ook binnen heeft gestaan. En dat betekent dat daarna er opgeknapt is datgene wat direct nodig was om de kerk weer te kunnen gebruiken. Maar bij de recente restauratie hebben we nog een heleboel dingen moeten doen die nog het gevolg waren van de hoogwaters van 1993 en 1995. De kerk wordt in de zomer gebruikt voor diensten van de protestantenkerk Venray. En we hebben in 2 jaar kans gezien om onder andere met subsidie van fondsen en van de Stichting Cultureel Erfgoed de kerk geheel te restaureren. Hij is weer helemaal klaar voor de komende 20 jaar. Is deze kerk dan het daadwerkelijke geheim van Blitterswijk? Heel veel mensen uit Blitterswijk zijn nooit in deze kerk geweest, dus een beetje geheim is het wel. Maar het echte geheim van Blitterswijk ligt veel verder terug in de geschiedenis. En Nelders Hovenstad is degene die daar alles van weet en die er fantastisch over kan vertellen. Goedemiddag. Goedemiddag. Hi, Paul Rutte. Ik ben Nelders Hovenstad. Hallo. Leuk je te ontmoeten. Meneer Hovenstad, als het goed is, heb ik mij laten vertellen, weet u heel veel over de geschiedenis van Blitterswijk. En kunt u mij meer vertellen over het geheim van Blitterswijk? En dat wil je graag weten? Ja. Oké. Blitterswijk, ja, is een oud dorp met een oud kasteel. Het kasteel ligt hier achter me en heeft een hele lange geschiedenis. Rond 1300 wordt het al genoemd in de oude stukken. Het is een kasteel wat dan in handen is van de familie van Blitterswijk. Men werd vaak genoemd naar de plaats waar men vandaan kwam. En zo rond 1500 is het door vererving in handen gekomen van een Betuws geslacht. De geslacht van de familie van Linden, zegt men in het dorp. Eigenlijk Linden in de Betuwe. Een dorp waar een kasteel bij in de buurt is, een Hemme. En de heren van Linden zaten dus op het kasteel in Hemme en erfden het kasteel hier in Blitterswijk. Zij werden dus heren van Blitterswijk. Als u hier langs de weg gelopen bent, hebt u wel gezien dat daar een protestantkerk, een hervormd kerkje staat. En dat is een verhaal wat heel veel mensen intrigeert van hoe komt nou in de lieve vrede in zo'n katholieke omgeving een hervormde kerk terecht? Nou, dat gaat terug naar die familie uit Hemme. Zij waren, zoals bijna iedereen in de Betuwe, protestant. En erfden, zoals ik al zei, het kasteel in Blitterswijk. Echt gewoond hebben die heren van Linden hier niet lang en niet vaak. Incidenteel is men hier wel geweest. Maar men leefde in de Betuwe. Men trouwde in de Betuwe. Men werd begraven in de Betuwe. Dat heeft zo geduurd tot 1750. En dan sterft het geslacht uit. En door vererving komt het dan in handen van een zijtak van de familie. Dat zijn de heren van Kok van Haaften. De Kok van Haaften kwam ook uit de Betuwe. Haaften ligt er tot op de dag van vandaag nog. En de heer die dit erfde, trouwt in tweede instantie met zijn nicht. Hij maakt werk van het kasteel. Hij komt hierheen
en begint met een grootse verbouwing, want het was niet in zijn beste staat. In 1788 komt de Kok van Haaften naar Blitterswijk en betrekt dan het kasteel met zijn vrouw. Hij is eigenlijk de eerste echte heer van Blitterswijk die ook daadwerkelijk hier woont. Dan komt de Franse tijd. Napoleon voert oorlog met de katholieke kerk. Veel katholiek bezit verdwijnt in de staatshanden. En kloosters worden geannexeerd en gesloopt. Zo ook het klooster in Oostrum, klooster Bethlehem. Dat klooster wordt geveild op een veiling in Aken en daar koopt de baron de sloopresten van het klooster. Hij gebruikt dat voor de verbouwing van het kasteel hier. Er is een flinke uitbreiding van het kasteel gekomen. Een gedeelte wordt ook gebruikt voor de restauratie van de katholieke kerk in Blitterswijk. En er blijft veel materiaal over. Dat wordt opgeslagen en blijft in opslag. Dan, na de Franse tijd, komt dit gebied in handen van koning Willem I. Het maakt onderdeel uit van het hertogdom Limburg. En Willem voegt al die brokken land toe tot één eenheid. En dat is zijn gebied. Hij is hoofd van de Nederlandse Hervormde Kerk. Oorspronkelijk de Neder-Duitse Gereformeerde Kerk, maar door hem hervormd. En als zodanig bijna een absoluut vorst binnen de kerk en in de maatschappij. Ook hij heeft het niet op, net zoals de Fransen met de katholieke kerk. En voert een beleid waarin werk gemaakt wordt van het omvormen van dit land tot protestants land. Dat valt niet best bij de burgerij. Dat is uiteindelijk ook de oorzaak van de Belgische opstand. Maar de barones vindt het prima. Die is een hele trouwe protestant. En schrijft aan de koning een brief op een gegeven ogenblik, waarbij ze voorstelt aan Blitterswijk een formele protestantse kerk te vestigen. Als de koning dan zorgt voor een predikant, zorgt zij voor de kerk. Oké, de koning gaat ermee akkoord. Wijst Blitterswijk aan als hervormde predikantsplaats. De gemeente krijgt 500 gulden per jaar voor de dominee, 25 voor een koster. En de barones laat van de resten van het klooster Bethlehem aan de overkant van de weg hier een kapel bouwen, een kerk bouwen, ten behoeve van haar familie en het personeel wat hier woont. Nou, veel mensen heeft ze nooit weten te bereiken. Het is altijd een kleine gemeente gebleven. Maar daar liggen dus de wortels. En als uiteindelijk de Kok van Haaftens ook uitsterven, dat duurt namelijk maar tot 1790, komt het kasteel voor de eerste keer in de geschiedenis in handen van een particulier. Een meneer Thyssen, commies bij de rechtbank in Roermond. Deze Thyssen koopt het klooster, komt hier wonen. En dan breekt een wervelende tijd aan. De adellijke families zijn altijd uitermate sober geweest. Als je in Horst naar de Oudheidkamer gaat, dan kun je daar nog een portret vinden van de barones. Nou, ik zou je zeggen, strenge vrouw, diep zwart gekleed. Niets werelds aan. En dan komt hier de Thyssen en hij verfeest zijn hele vermogen. Dat duurt maar een jaar of 10 en dan is de pret voorbij. Hij kan zijn schulden niet meer voldoen. Alles wat hij heeft, heeft hij onderhand verkocht. En uiteindelijk sterft Thyssen in volstrekte eenzaamheid en wordt op zijn verzoek in 1902 begraven achter de protestantse kerk hier aan de overkant. Dan komt het klooster, of dan het kasteel in handen van de kloostergemeente uit Laval, Franse Trapperstinne. Die maken er hier een totaal ander terrein van. Ze bouwen de muren die u nu nog ziet hier rond het hele complex. Ze dempen de gracht, slopen het voorhuis van het kasteel en vestigen hier een heel strenge kloostergemeente. Hun komst hier vloeide voort uit het feit dat ten tweede male de katholieke kerk in Frankrijk vervolgd werd. Eind 1800 brak de Franse regering weer met de katholieke gemeenschap. Toen in 1920 de lucht verklaard was, zijn de dames vertrokken. Het klooster is vervolgens in handen gekomen van Nederlandse protestanten, van Nederlandse kloostergemeenschappen, Sint Paul en ook nog van de paters Trappisten. En als zodanig heeft het bestaan tot aan de oorlog. Toen is het gedaan. De paters die er zaten zijn vanwege hun verzetswerkzaamheden gearresteerd, afgevoerd naar Duitsland.
En in de oorlog is het klooster platgeschoten en er is niets meer van over, behalve datgene wat u achter ons ziet. Oké, dat is een stukje geschiedenis, maar zoals ik begrepen heb is het echte geheim. Kunnen we misschien vinden bij het kerkje. Er is een geheim. Is het mogelijk om daar even een kijkje te gaan nemen? Oké, gaan we doen. Nelders, als ik het goed begrepen heb, kun jij hier op deze plek het geheim van Blitterswijk onthullen. Ja, het geheim van Blitterswijk. Ik vertelde bij het kasteel over Oscar Tisse, de man die zo joyeus leefde en zijn hele bezit er doorheen jaagde. Aan het eind van zijn leven had hij niet veel vrienden meer over. Iedereen liet hem vallen en hij leefde tenslotte een heel eenzaam bestaan. Eén vriend had hij nog en dat was zijn ezel, Pieter. Pieter was bij Tisse en Tisse was bij Pieter. Jarenlang trokken ze samen op. En die vriendschap duurde totdat rond 1900 Pieter kwam te overlijden. Tisse was in rouw, diepe rouw. Hij miste zijn vriend. En hij wilde graag dat hij begraven werd bij de protestantse kerk. Maar daar was geen sprake van. Ten slotte heeft hij het probleem opgelost en is Pieter begraven op ruime afstand van de protestantse kerk. Hier staan we nu aan het graf van meester Tisse. 1902 kwam hij te overlijden en het verhaal gaat dat hij pertinent bij Pieter begraven wilde worden. Of inderdaad Pieter hier ook ligt, is een open vraag. Het is een aandoenlijk verhaal, een stukje trouw tussen een dier en een man. Maar weten, zeker weten, dat doen we het niet. Daar kunnen we op één manier te weten komen. Gaan graven. Maar stel dat we dat vinden. Dan vinden we of een ezel en een man, of alleen een man en is het verhaal alleen maar verzonnen. In beide gevallen is er geen geheim van Blitterswijk meer. Het is denk ik verstandiger om Tisse en of zijn ezel maar rustig te laten liggen, niet te gaan zoeken en het geheim van Blitterswijk het geheim te laten. En zo hebben we ook het geheim van Blitterswijk aan het licht gebracht. Volgende maand gaan we op zoek naar het geheim van Wansum. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.